Wie zichzelf goed moet voelen door een ander klein te maken, die moet denk ik met zichzelf aan de slag. Ik bewonder jou heel erg en ik ben iedereen aan het stimuleren om op jou te stemmen. Is goed, bedankt. Dankjewel. Bedankt voor het bellen. Okay. Dankjewel. Dag. Gaan we ruimte maken voor de volgende. En de tweede studiolijn is 010-237-44-79. Want jullie bellen allemaal op de 8435060 en ja, dan moet je wachten. Dus als je op dat andere nummer belt, 010-237-4479, heb je eerder kans dat ik je ook nog in de uitzending meeneem. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Ook goedemiddag. Hele goedemiddag. We hebben de eer met... Je spreekt met Ronnie, de pindaman. Ik was er net in de studio. Hey, nog bedankt voor al die pindas, joh. Oh, dat heb ik ze net gemist. Ja. Nee, ik heb een pakje voor je bewaard. Oké, okay, ja, dan ga je... Ik vind het gigantisch. Ik had je eigenlijk om 3 uur uitgenodigd, ja. Oh. Want ik zei nog, neem pindas mee voor Sylvana. Ik ga ze straks proeven. Ik zou dat zeker een keertje doen, want zij kent mij niet. Maar ik zal haar mij wel leren kennen. Ik zal het bij deze uitspreken. We zijn op de foto bij Rijman is laat geweest. Die dag was de kok, de Surinaamse superkok, ook op bezoek bij Rijman is laat. Wauw, dat is een hele tijd geleden. Dat is een poos geleden, maar ik ben ook van een tijdje geleden. Ah, oké. Okay. Hallo. Kon ik niet horen, hoor. dank u wel. Nou, bij deze... Ik vind dit hele programma gigantisch, geweldig. De informatie die ik krijg, en ik zal direct zeggen waar ik voor bel, de vraag die ik heb, mm-hmm. of het advies die ik wil geven eigenlijk, is van de Nederlanders, de Hollanders met name, moeten echt een beetje dieper onderzoek gaan doen. Wie zijn wij Surinamers? Ja. Dat er zoveel... Oh, er is aardig wat met ons te doen, zeg. Ik ben er alleen maar trots op. Ik heb een boek in huis over Suriname, ontstaan van de Republiek Suriname, zeg maar, of toestanden. Mm-hmm. En dat boek, dat heb ik geleend toen de tijd aan bepaalde grote chefs waar ik heb gewerkt. Maar ik zei ze van tevoren, oppassen met dit boek. Als je het gaat lezen en het door wil lezen, het kan jou een vervelende gedachte geven naar jouw eigen mensen. En ik bedoel het alleen maar positief. Nou, als ik u mag in de reden mag vallen, maar ook een beetje mag aanvullen. Een van de belangrijke punten waar we als artikel 1 ook voor pleiten is aanpassing van ons onderwijs. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we alle Nederlandse kinderen op jonge leeftijd bewust maken van de relaties die Nederland heeft met verschillende landen over zee. De relatie met Indonesië, de relatie met Suriname, dat is een kolonialistische relatie. Als we verder teruggaan, dan hebben we het over de slavernij. De ABC. We hebben het over de relatie met Zuid-Afrika. Er is heel veel waar Nederland nog niet goed genoeg over heeft gesproken. Wat had zo'n klein land daar eigenlijk te zoeken? Hè? Om daar te gaan roven en te stelen? Daar kunnen we denk ik nog wel een paar aparte uitzendingen aan wijden. Ik ben er heel blij mee. Ik wou alleen nog even één vraag stellen. Ga je gang. Wat houdt artikel 1 eigenlijk in? Nou, artikel 1, onze partij is, de naam van onze partij ontlenen wij aan het eerste artikel van onze grondwet. En in het artikel staat dat alle die zich in Nederland bevinden in gelijke gevallen gelijk worden behandeld. En in datzelfde artikel staat ook dat discriminatie op basis van ras, geslacht, religie of seksuele geaardheid of welke grond dan ook verboden is. En dat is voor ons het beginsel van de bescherming die de wet ons als burgers biedt tegen de overheid. De overheid dient zorg voor te dragen dat wij niet gediscrimineerd worden. De overheid mag zelf niet discrimineren. En het artikel geeft ons ook een leidraad voor ons in de samenleving van hoe leven we nou met elkaar samen. Maar en wij vinden... Hoe ga je ermee om dat ze jou dat willen verbieden om dat te gebruiken? Nou weet je, ik vind het ergens wel heel erg ironisch dat we leven in een tijd waarin we zien dat discriminatie alleen maar toeneemt. Mm-hmm. En moet dus echt worden opgetreden. Wij zijn een politieke partij die zich opwerpt om dat te doen. Om alle burgers van Nederland daartegen te beschermen. Nog voordat er wetten worden bedacht die mensen discrimineren. En dan is het wel een beetje cru dat uitgerekend zo'n bureau
zich wendt tot media. Belachelijk. Belachelijk. Tot media die gebruik maken van woorden als asielplaag en dat soort dingen. Om ons dan te bestrijden. We staan voor hetzelfde doel, een rechtvaardige samenleving. Wij willen dat via de politiek doen, omdat we denken dat het daar ook belangrijk is. En het is dan best een beetje ironisch dat men daar zo op reageert. Maar dat zal ons niet stoppen. Dat zal ons niet tegenhouden. We hebben een missie. We hebben een ideaal. Okay. En we gaan ervoor. Mr. Pindaman, wow. bent u tevreden? Ik ben meer dan tevreden. Ik ben mooi. Dik tevreden. Maar wij zijn heel erg tevreden over die pinda's. Ik ga ze straks proeven, hoor. Lekker van smaak. Lekker pittig. Goh, Amon, dankjewel. Ik zie je snel een keer weer in de studio. Ik ga naar de volgende bellen. Amon, dank je. Joejoe, doei. Hoi. Zo, dan gaan we. Iemand heeft heel lang gewacht. Stan, vast een goede middag. Dat kan je wel zeggen, maar streed of streed. Wie los of redden? Livia de Roy. Hoe gaat het met u? Nou, gaat prima of prima. Ik ben blij om Sylvana te mogen horen op Radio Stanvaste. Ja. Ik heb samen mede met andere Surinamers, burgers, woonachtig in Nederland, de petitie toen ondertekend voor die ondersteuning, weet je. Ja. En op die bijeenkomst in Wimasanga was ik ook aanwezig. En toen heb ik daar inderdaad een vraag gesteld over dat gebeuren van meneer Cyril Trieschijn van RADA, de directeur, die uiteindelijk had besloten om, nadat Sylvana het woord artikel 1 tot haar eigendom als partij had bedongen, ik zeg het even zo, mm-hmm. om te chargeren. Exploiteren. Dat hij dus een civiele procedure of in elk geval een soort rechtszaak zou gaan beginnen om te zorgen dat dat niet kon. Want uit dat artikel wat ik gelezen had in het Rotterdams Dagblad kwam het op mij over als zijnde van alsof RADA daar patent op heeft. Nou RADA die krijgt 3 miljoen van Leefbaar om Nederland breed racisme te bestrijden. Dan vraag ik mezelf af, kijk, de politie die maakt onze kinderen gewoon constant tot criminelen. Ze slaan ze slaan ze in de boeien, als op de stoep fietsen worden ze tot crimineel, kinderen van 12, 13 jaar. Maar even heel concreet, we hebben nog 4 minuten. Wat is je vraag precies? Ja, maar concreet wil ik vragen, hoe staat het met dat gebeuren van die civiele procedure die radar wilde gaan aanspannen? Is dat nog in gang? En zo ja, is daar een uitsluitsel over? Oké. Okay. Ik zal die vraag heel concreet ook beantwoorden. Je krijgt zo meteen antwoord. Bedankt voor het bellen. Dank je. Is goed. Dank je wel. Ja, en bedankt voor de support. Want... Juist, absoluut. We houden hem vast. Goed. Ik neem de laatste beller in de uitzending. Heb je de vraag? Ja, absoluut. Ja? Oké, mooi. U bent in de uitzending. Hi meneer D. Ja, en mevrouw is een vader en alle anderen. Mevrouw Bouters uit Maastricht. Hoe gaat het met u? Ja, het gaat hartstikke fijn. Ik ben even speciaal thuisgebleven om naar die mevrouw Sylvana te luisteren. En ik had een vraag. Je mag hem heel snel stellen. Ja. Maastricht, wij gaan stemmen voor u. Dus uw naam staat ook hier in Maastricht. Ik weet dat er geen andere mensen hier komen om stemmers te zoeken of wat. Uh-huh. Maar Maastricht stemt ook voor u en de hele familie Bouters stemt voor u. Fantastisch. Ik doe mijn uiterste best om iedereen in Nederland te ontmoeten en een handje te geven. Het zal niet overal lukken, maar dat neemt niet weg dat de steun ontzettend gewaardeerd wordt. Ja, maar ik wil u zeggen, wij stemmen voor u, mijn moeder en ik en de hele familie hier en alle Surinamers hier. Had je ook nog een vraag, Glennis? Tot ziens. Oké. Is goed, dankjewel. Doei. Nou, ik ga de lijnen weer uitdrukken, want we moeten zo meteen echt rap naar de reclame. Dan krijgen we de volgende. Daar hebben we mevrouw Rishma Roepraam van de Partij van de Arbeid. Die komt ook haar verhaal doen om... Even af te sluiten, Sylvana. Voor 15 maart zien we je nog graag terug. Ik ga Orlando stalken. Ja. Om even een nabeschouwing en een voorbeschouwing naar de verkiezingen te doen. Absoluut. Orlando is de man waar je moet zijn. Dat geldt ook voor iedereen die nu luistert en die zegt: ik wil ook betrokken zijn. Ik wil misschien wel aanwezig zijn op onze bijeenkomst op 12 maart aanstaande. Ja, het is in Wimasanga. Orlando, vertel even heel kort wat er gaat gebeuren. 12 maart hebben we nog aanstaande zondag, 5 maart. Dan zijn we in Hoogvliet.
Dan is Sylvana er ook. Waar in Hoofdlied? Zijn we aan de Campusplein nummer 2 in nou, Art Studio. We hebben genoeg luisteraars ook in Hoogvliet. Dus Hoogvlietenaars of ja, Hoogvlieters. Ja, Hoogvliet, maar we willen meer ook de mensen uit Brielle, Spijkenissen. Je mag uit Zeeland komen. Dordrecht, Kapelle. Ja, uit die contraien willen we ze meer hebben. Mm-hmm. Komt u maar lekker daar zo naartoe. En 12 maart gaan we weer in Wimasanga. Is er lekker eten? Altijd. En, anders kom ik namelijk ook niet. Oké. Ja, nee, dan is het goed. Ja. En je weet, Wimasanga is ons huis. En ja, daar krijg je in ieder geval geen kaasstengels geserveerd. Nee, maar er waren nog heel veel mensen die belden van ja, we hebben het gemist en we wilden toch komen en we willen er zelf aan het woord horen. Ook zien en horen, weet je. En dat kan iets met iemand doen. Even voelen. Weet je? Ja. En dat is het. En ja, en heel veel mensen hebben me ook na die meeting gezegd van, ze is heel normaal. Tuurlijk is ze heel normaal. Ze is iemand van ons. Ze is kind van ons. Weet je? En op Chief Wimasanga. Dus we moeten er gewoon in onze armen en in onze hart sluiten. En daarom wil ik iedereen oproepen. Kom op die 2 dagen. 5 maart in Hoogvliet. 12 maart in Wimasanga. Maar belangrijker nog. Mobiliseer iedereen. Ik heb nog één korte vraag hier. Heel snel op de WhatsApp. Goedemiddag Ray. Mijn naam is... ik kom uit Breda en ik heb begrepen dat ik niet op artikel 1 kan stemmen. Oh, dat is een misverstand. Wat fantastisch dat die vraag nog even komt. Nee, je kunt overal in Nederland op ons stemmen. We staan niet op de kieslijst in Drenthe en in Friesland. Maar als je daar woont, kun je bij je gemeente een kiezerspas aanvragen waarmee je in een ander district mag stemmen. Dus iedereen in Nederland kan op ons stemmen. Ook in Breda. En op Breda staan we gewoon op de lijst. En zijn wij te vinden onder lijst 21. Nou, ik ben blij dat ze nog helder is naar carnaval. Hou doe. En Orlando, 12 maart. Ja, 12 maart gaan we knallen in Wimasanga. De mensen, want we hebben zelfs ook mensen uit Den Haag. Die zeiden van ja, we willen ook Sylvana zien. Nou, kom maar. Rotterdam, Den Haag is een kwartiertje. Rauwenhofstraat. Ja, Rauwenhofstraat nummer 39. Trefcentrum Wimasanga. Te bereiken met tram 21, 23 en 24. Vanaf het Centraal Station. Kom allemaal massaal en dan kan je lekker luisteren. En dat zullen ze zien. Want de reacties die we hebben gekregen na de vorige meeting was overweldigend. Okay, echt waar. Top. Ik heb daar nog 2 dagen van na gegloeid van dankbaarheid. Ja, ik heb, en warmte in mijn lijf. Ik heb daarna al die filmpjes gezien het op Facebook. Echt prachtig, echt waar. Ik zag Tante Loes ook. En ik zag, het mooie wat je ziet is wij praten als gemeenschap vaak over problemen. Dingen die ons verdelen. En het was prachtig om te zien. En dat zie ik elke keer als ik onze mensen ontmoet in deze verkiezingscampagne, dat we samenkomen, dat we zien dat we samen een belang hebben, dat we recht van spreken hebben, dat we onze plek mogen opeisen. En ik ben dankbaar dat ik degene mag zijn dat namens zoveel betrokken Surinaamse Nederlanders mag doen. Met deze mooie woorden gaan we afsluiten. Meneer Van der Kooijen, bedankt. Heel veel succes. Savannah, heel veel succes. Dankjewel. Orlando, heel veel succes. Dankjewel. En we spreken je weer. Snel. Ja? Nice. Aboe, tamboem. Tamboem. Hey, ik ben Morad en je luistert naar Radio Stamvaste. Stamvaste Radio. Ja, gaat goed. Drukke tijden. De campagne is natuurlijk op volle toeren. En, maar heel leuk om het land in te gaan, met mensen te spreken. En spannend natuurlijk hoe het met de PvdA zal gaan. Want op welke plaats sta jij? Ik sta op nummer 26. 26, nou dat is aardig hoog. En, ja. En dan heb je natuurlijk nog Peggy Wijntuin. Je hebt meneer Morty. Ja. Je hebt onze wethouder in Den Haag, meneer Baldeelsing. Er was nog aardig wat Surinamers vertegenwoordigd in de Partij van de Arbeid. Ja. Rishma, jij bent van de afdeling Barendrecht, als ik het goed heb. Klopt, ik ben nu 7 jaar fractievoorzitter in Barendrecht. En daar heb ik gestreden voor echt armoedeproblematiek. Schuldhulpverlening is echt een groot issue geweest in Barendrecht. Ook in Barendrecht? Absoluut. Ik zie alleen maar mooie woningen daar en noem maar op. Nee, er is heel veel verborgen armoede. Mm-hmm. Mensen die ooit huizenbezitters, mensen met een hypotheek, die werkloos zijn geworden door die economische crisis, vast komen te zitten en eigenlijk bij de gemeente geen hulp krijgen omdat ze een huis bezitten. En ze moeten eerst hun huis opeten. Huis opeten en dan. En dan zie je mensen, ik kom mensen tegen met restschulden van bijna een ton. Nee, god. En die zitten in zulke diepe problemen. Het zijn vaak mensen met jonge kinderen. Mm-hmm. En ik heb in ieder geval geprobeerd om daar hun stem te laten horen. En we hebben nu speciaal beleid gericht op deze mensen. Dus het werkt. En dat is mooi dat je
Ja, na 7 jaar politiek zie je dat je lokaal toch dingen voor elkaar krijgt. Ja, want Barendrecht was eigenlijk een heel nieuw begin voor jonge Rotterdammers destijds. Kan ik me een beetje herinneren. Ik heb wat vrienden verloren aan Barendrecht. Hè. Die zijn daar gaan settelen. En allemaal leuke huisjes toen gekocht en noem maar op. En ik kan me voorstellen als je ineens werkloos bent en je hebt een hoge hypotheek. Wat dat allemaal met zich meebrengt. Het is een groot probleem. En ik weet nog 7 jaar geleden... liep ik zeg maar die raadzaal binnen, werd ik beëdigd. En er waren allemaal witte, blanke mannen. En kwam ik eigenlijk als enige gekleurde Surinaamse vrouw kwam ik die raadzaal binnen. En toen zeiden ze eigenlijk tegen mij van... waar ga jij het eigenlijk over hebben? Wat doe je eigenlijk hier? En weet je wel waar het over gaat? Het gaat over de inhoud. En toen ik in 2013 sprak over armoede... Dachten ze dat je daar een misverkiezing kon meedoen? Snap je dat? Ja. Maar ook dat ze tegen mij zeiden van... er is geen armoede in Barendrecht. Omdat zij natuurlijk alleen maar met de mensen praten. Dat idee had ik ook niet. Ja, maar dat is dus niet zo. En er zijn heel veel Rotterdammers inderdaad... die inderdaad gekozen hebben voor Barendrecht. Ja. Met name in Karnisselanden. En toch zie je daar dat er toch wel behoorlijk wat problemen zijn gekomen... naar aanleiding van die economische crisis. En toen jij deze problemen aan de kaak stelde... bij dezezelfde politici die aan jou vroegen eigenlijk... wat kom je doen? Hoe reageerden ze daarop? Nou ja, wat je merkt... is dat er heel veel weerstand is in eerste instantie. De politiek is het werk van een lange adem. Mm-hmm. Dat is een feit. Ja, als we straks in de Kamer zitten... is dat precies zo. Maar als je vanuit je idealen werkt... en als je op die manier zeg maar daar zit... dan maakt het niet uit of je vrienden maakt... of dat het lang duurt. Maar als je het eenmaal bereikt hebt... en toen ik het voor elkaar gekregen had... dat het mogelijk was dat kinderen minima... naar de sportvereniging konden gaan... culturele verenigingen... en allerlei voorzieningen kregen... terwijl ze dat daarvoor niet hadden... ja, dan loop ik de raadzaal met een heel tevreden gevoel... uit. Maar wat je ziet, de politiek is niet makkelijk. We hebben net Sylvana gezien en ja, fantastisch hoe zij zich zo inzet om toch het verschil te maken. Maar als je ziet wat zij over zich heen kreeg toen zij besloot politiek in te gaan. Datzelfde heb ik 7 jaar geleden meegemaakt bij al die boze, blanke, witte mannen die mij eigenlijk niet in de afdeling wilden hebben. En dan zie je dat het een strijd is die je moet voeren. Maar als je van het bedrijfsleven tot aan de fabrieken, tot hetzelfde probleem. Overal. Maar ik ben heel blij. Ik zit nu op een goede positie binnen de Partij van de Arbeid. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Hoe heb je jezelf daar naartoe geknokt, Risma? Hard werken loont. Echt. En je moet je inhoudelijk inlezen op dossiers. Je moet zorgen dat je eigenlijk meer weet dan die ander. Als het gaat bijvoorbeeld om zorg, als het gaat om onderwijs. Maar dat vinden ze niet leuk, hè? Nee, maar ja, dat is wel de manier. En dat zie je ook bij Sylvana. Op het moment dat ze in debat gaan, dan weet ze gewoon mensen neer te zetten op een bepaalde manier dat ze niet uit hun woorden komen. En dat is politiek. Als je dat echt goed kan. Je ziet letterlijk vlammen in die ogen, maar ze kunnen het niet uiten, want Sylvana die klemt ze gewoon. Ja. Maar ja, dat doe ik dus op mijn eigen manier binnen de Partij van de Arbeid. Mm-hmm. En als je goed je weet te verweren en met goede argumenten komt... want de samenleving is niet meer wat het was geweest. We hebben een diverse samenleving, multicultureel. Als je kijkt naar steden zoals Rotterdam en Den Haag... dan is het gewoon een feit dat bijna de helft van de bevolking een ander kleurtje heeft. Ja. Dus daar moet je gewoon rekening mee houden. En de tijd is nu. Als je kijkt nu ook in de aanloop van de verkiezingen... we hebben een hoop Surinaamse kandidaten. Daar ben ik trots op. En ik hoop ook echt dat we allemaal binnenkomen. Dat wij onze stempel kunnen drukken. Omdat ik ervan overtuigd ben dat het debat nu... als het gaat om etnische minderheden, niet over de Surinaamse gemeenschap gaat. En dat moet anders. Ja, maar kijk, ik ben ook van mening dat wij Surinamers niet echt meetellen. Omdat we niet vallen onder de problemen eigenlijk. Weet je, we zijn een Surinaamse gemeenschap. Je hoort weinig van ze. Ze zijn niet heel vaak in protest. En ze schoppen niet tegen de maatschappij aan. En noemen over het algemeen, zeg ik hoor. En dan worden we eigenlijk niet echt meegeteld binnen de politiek. Nou ja, wat je nu... Zie ik het goed? Ja, maar dat is wel ook een constatering die ik deel. Omdat je heel veel problemen hebt in die samenleving. Wat voornamelijk te maken heeft met islamisering. En over het algemeen vind ik het ook wel heel erg overdreven drinken. Ja, ik wil ook wel wat drinken straks. Maar...
Het is belangrijk dat wij onze stem laten horen. Want ook binnen onze eigen Surinaams gemeenschap. Je zegt net van het gaat goed. We laten ons. Hè, we hebben eigenlijk geen probleem. Maar we hebben wel goed uitdagingen. Is een ander woord. Goed is een ander woord. Kijk, ja. Als we kijken naar bijvoorbeeld hier in Rotterdam. Hebben we alleen maar Radio Stavaste, Wimasanga en Zwarte Pijl. Voor de rest hebben we bijna niks meer. En daarom proberen we het eigenlijk ook zonder subsidie allemaal draaiende te houden. Zodat er ons niks opgelegd wordt. En dan mogen we blij zijn met onze sponsoren. Yes. Onder andere Surichange, noem maar op. Die jaar in jaar uit adverteren bij ons. Zodat wij ons hoofd boven water kunnen houden. En een aantal leden, stoomvoeters van Stavaste, die maandelijks €5 doneren. Om een station draaiende te houden. Werk hier met 35 vrijwilligers. Ja. En ik moet ook eerlijk, heel eerlijk erbij zeggen. Mevrouw Peggy Wijntuin, die staat altijd voor ons klaar. Hè, van de gemeente Rotterdam. Ook van de Partij van de Arbeid. Klopt. En dankzij haar hebben we ook nog wat dingen kunnen aanschaffen hier en noem maar op. En dat doet ze buiten de politiek om hoor, binnen haar netwerken. Dus wat dat betreft zijn we heel loyaal en zijn we dankbaar dat we toch nog mensen hebben binnen de politiek. En binnen het bedrijfsleven, waardoor wij heel belangrijk werk kunnen doen voor de gemeenschap. Een gemeenschap die eigenlijk hun eigen stem terug horen hier via de radio. En dat niet zien op RTL of noem het maar op, weet je wel. Ik ben een hele grote fan van Umberto en van Late Night. Maar het is heel algemeen, heel breed. Ja. Hier gaan we specifiek in op de Surinaamse gemeenschap. Dan ben ik ook blij dat je er vandaag bent. Ja. Ik volg je al jaren. Je was eerst mis zoveel keer. Miss ben je geweest? Nee, in 2001 was ik Miss Nederland geweest. Miss Nederland. Ja. En op een gegeven moment denk je, ja, beauty en de brains gaan niet samen. Maar dan merk je van bij Rishma kan het wel. En dat merk je natuurlijk ook bij onze voormalige collega Janice Roepram, je zusje. Ja, die heeft jaren hier een heel leuk programma verzorgd. Hoe gaat het met Janice? Ja, met Janice gaat het goed. Ze heeft nu haar eigen programma bij Den Haag FM. Mm-hmm. Ze doet ook heel veel andere dingen binnen de gemeente en Den Haag FM. Dus die is druk bezig, maar ik moest haar de groeten doen van jou. Ja, ze zei groetjes van, ik mis Ray en ik mis ook de luisteraars. Ze had altijd leuke gesprekken met mensen die gingen bellen, trouwe luisteraars. Ze had hele goede onderwerpen. Dus, dus ik moest echt van haar zeggen om jou te groeten, maar ook de luisteraars namens Janice. Als je dit ziet, geef er een warme brassen van ons allemaal. Die zo de grote familie hier zo bij Stavaste. Ja. Rishma, de drijfveer, ik bedoel, in principe zou je ook in het bedrijfsleven een goede functie kunnen hebben. Je zou zoveel kunnen doen. Waarom toch politiek? Nou ja, ik denk dat het alles te maken heeft. En al 7 jaar. Ja, nou ja, bij mij had het gewoon te maken met. Ik zag dat het debat op landelijk niveau, bijna 8 jaar geleden, echt aan het verharden was. Ja. Het ging echt, we proberen nu echt mensen tegenover om elkaar te zetten. En dat was echt. Begon al eigenlijk veel eerder. Het is niet iets van 2 jaar. Gewoon rond Fortuyn. Rond Fortuyn eigenlijk, ja. En eigenlijk heb ik toen besloten, dat was voor mij in 2009. Mm-hmm. Ik ga mezelf actief. Ik ga lid worden van de partij. En de Partij van de Arbeid staat het dichtst bij mijn idealen. Idealen, ja. Er was geen artikel 1. Mm-hmm. We hebben nu. Ik heb toen de keuze gemaakt als het gaat om eerlijk delen. Gelijke kansen, solidariteit. Dan is het echt de Partij van de Arbeid. Maar veel Surinamers zijn ondertussen, want dat zijn van huis uit Partij van de Arbeid stemmers, zijn een beetje behoorlijk teleurgesteld in. En laten we bijvoorbeeld zeggen, die participatiewet die het doorheen is gejaagd door VVD en Partij van de Arbeid. En daardoor zeggen ze, ja, maar Minogo stem morgen. En ik ben juist hier bewust bezig te zeggen van ga. En ga stemmen. Ga stemmen vooral op die Surinamers die we hebben in de politiek. Want die kunnen daadwerkelijk iets voor ons doen. En niet mensen die niet afweten. A, van onze geschiedenis. B, van onze gemeenschap. C, van onze noden. D, ga zo maar door. Dus je moet in ieder geval, je moet ze steunen. Want op het moment dat ze daar zijn, ja, maar als ze daar eenmaal zitten, dan komen we. Je moet toch gaan stemmen. Nou ja, kijk, om mijn verhaal af te maken. Ja. Toen ik had ook op dat moment kunnen aan die zijlijn kunnen staan en niks van me laten horen. Maar ik ben lid geworden. En toen was Gerdy Verbeet, voormalig Kamervoorzitter, die sprak me aan en die gaf aan, Rishma, wordt actief. Wordt lokaal actief. En toen heb ik dat gedaan. Mm-hmm. Nou, dan kom je bij een kleine lokale afdeling van oudere blanke mensen. En dan kom je als Surinaams meisje, want zo word je
door, je, door hen gezien. Je bent een Surinaams meisje. Ja. Maar als je brutaal bent, als je weet waar je over praat, dan duurt het misschien jaren. Maar als je eenmaal daar zit, ik zit nu binnen die PvdA. Ik sta nu op een plek. Hè, 26 is een mooie plek. Is een mooie plek. En dat betekent ook dat er geluisterd wordt. En in mijn sollicitatiegesprek heb ik duidelijk aangegeven. Als we kijken nu naar het debat, gaat het eigenlijk over mensen. Over bepaalde groepen mensen. En eigenlijk niet over de Surinaamse gemeenschap. En ik ben ook hun stem. En kennelijk hebben ze dat gewaardeerd. En daarom sta ik op 26. Het komt niet aanwaaien. Want het is, ze hadden ook zoiets kunnen zeggen van, nou weet je, ik zie het niet zo zitten met Rishma als ze zo'n opmerking maakt. Dus daar ben ik tevreden mee. En wat belangrijk is, dat wij als Surinaamse kandidaten eigenlijk met vanuit verschillende hoeken die kamer in moeten. Kijk, hoe mooi zou het zijn als ik straks die kamer ben inkom, samen met een Sylvane, dat we kunnen optrekken. Want hoe dan ook, de Partij van de Arbeid is een grote partij. Ja. Al is het na de verkiezingen, ze zullen echt wel wat zetels halen. Al zijn het, als we heel negatief zijn, stel je voor we halen 15 zetels, volgens de peilingen. Hoeveel van jullie? Dan hebben we nog, nog veel inbreng. En als ik dan een Sylvane kan meetrekken daarin, met haar onderwerpen, want die ondersteun ik, dan gaan we dingen bereiken. We moeten samenwerken. Hoeveel mensen van de Partij van de Arbeid kunnen dan actief gaan naar de Tweede Kamer? Ongeveer. Het hangt ook een beetje van voorkeurstem af. We hebben op nummer 15 hebben Richard Motti. Ja. Ik sta dan op nummer 26. We hebben op andere partijen heb je natuurlijk, je hebt Don Seder bij ChristenUnie. ChristenUnie. Is ook Hij is ook half Ghanese, half Suriname. Dus een dubbele bloed, zeggen we. Absoluut. En zo heb je nog een aantal kandidaten. Maar dit zijn eigenlijk de kandidaten. En natuurlijk onze Peggy. Laten we Peggy niet vergeten. Peggy heb ik aanstaande vrijdag weer. Gaat ze weer even updaten van hoe of wat. Maar als we daar allemaal kunnen zijn, kunnen we eindelijk, en ik denk dat het historisch is, als we met zoveel kandidaten in die Tweede Kamer zitten. Ik wil jullie zien. Ik wil jullie zien daar, weet je wel. Maar die arme, hoe moet ik het zeggen, die arme personen in Barendrecht die je geholpen hebt, zeg maar, en dan ben je ineens weg daar, ben je in de Tweede Kamer. Hoe ga je hun blijven helpen? Nou ja, kijk, wat ik gezien heb, als het gaat. Ja, ik ben heel vervelend hoor. Ik wil alles weten. Nee, maar als het gaat bijvoorbeeld om schuldhulp. Verlening, zie ik dat heel veel mensen die verbonden zijn aan een schuldhulpverleningsinstantie, die gaan nog dieper in de problemen. En dan probeer ik dat lokaal op te lossen, maar je ziet gewoon dat je in die kamer moet zitten om bepaalde beleidsregels, wetten en regels aan te passen, om al die instanties aan te pakken. Ja. Ik kom net van een vrouw vandaan die eigenlijk nog dieper in die schulden terecht gekomen is. Een Antilliaanse vrouw, ik ben schuldhulpmaatje. Want ik heb het idee dat die grappenmakers daar in de Tweede Kamer, die weten helemaal niet in de praktijk hoe het eraan toe gaat. Nou ja, daarom is het belangrijk dat je lokaal ervaring hebt. Ik ben wat dat betreft heel anders. Ik lees mijn dossiers, maar ik vind het belangrijk om met mensen te praten, want dan weet je eigenlijk hoe die regels worden uitgewerkt. Dat weet ik van je. Je ziet wel, Facebook ben altijd heel erg bezig. Kijk, wat je nu ziet is de PvdA heeft met de VVD geregeerd. Ja, vier jaar lang. En je ziet, dan worden hele mooie plaatjes gepresenteerd. We doen het veel beter. We zijn economisch uit de crisis. Maar als ik mensen spreek. Rutte wordt zelfs kwaad als je een vraag stelt. Ja, maar wat was de CDA afgelopen 5 jaar dan? Ik heb het land uit de crisis geholpen, dus je moet je bek houden. Nou ja, kijk, weet je. Dat is premier onwaardig. Ja, ook dat. Maar kijk, waar hij wel gelijk in heeft, is dat we 4 jaar lang een stabiel kabinet hebben gehad. Ja. Als je kijkt naar hoe het daarvoor was met CDA en PVV, toen hebben ze er echt een potje van gemaakt. Dus daar ben ik wel trots op. Alleen als je met mensen spreekt, voelen mensen dat niet zo. En nu is het zaak. En als je beloftes maakt, moet je ze ook nakomen, anders moet je die beloftes niet maken. Ja, nou die €1000, ik wacht er nog steeds op. Ja. Onder andere. Ja. Maar je ziet in de zorg, als je het hebt bijvoorbeeld over het eigen risico, wat we gezien hebben, en als ik met mensen spreek, zie ik dat heel veel mensen pijn hebben om die eigen risico te betalen als ze verwezen worden. Het is 385 euro. Dat is veel geld. Dus ik ben blij dat we dat nu gaan afschaffen. En zo zijn een aantal punten die we nu gaan oppakken. Hopelijk in een nieuw kabinet. Maar eerst moet ik er zien Ik zie Sylvana als een beetje als klokkenluider. Dat heb ik net ook tegen haar gezegd. Ik zie haar straks overal tegen aanschoppen. Ik hoop het niet. Om het goed te krijgen, weet je wel. Wat ze nu ook doet eigenlijk. Maar ik vind haar niet schoppen.
Ik vind DENK, een partij als DENK vind ik schoppen. Ja, ik bedoel schoppen heel positief hoor. Ja. Heel positief in de zin van de geordende gevestigde orde. Ja. En daar gaat Sylvana gewoon tegenin van hey, nee, het moet anders, het moet anders. En dat zie ik haar ook echt daadwerkelijk doen. En het zou inderdaad mooi zijn als jullie daar met z'n allen meer stem in krijgen. Nou ja, kijk, als het gaat om... Hoe moet ik jou zien in die positie? Nou ja, kijk, als we het hebben over bepaalde zaken zoals werk, eerlijk werk, vast werk. Mensen willen vaste contracten en willen niet een flexcontract. Flex. Zoals D66 en VVD heel graag willen. Nog een keer verlengen, nog een keer. Het is onzeker. Dus dat is echt PvdA. Dat hoort bij de PvdA. Ook die zorg. We hebben natuurlijk bezuinigd. Maar als je kijkt hoeveel specialisten we hebben op het gebied van zorg om dat nu goed uit te werken, dat zit echt bij de PvdA. Maar waar ik Sylvana haar steun goed bij kan gebruiken. Als we het hebben over de Surinaamse gemeenschap. Als we het hebben over discriminatie op die arbeidsmarkt. Daar kan ik haar steun gebruiken binnen de Partij van de Arbeid. En om gezamenlijk met andere partijen ook. Je hebt een GroenLinks die er ook positief in staat. Ook een SP. Om daar zeg maar de handen ineen te slaan. De loondiscriminatie tussen mannen en vrouwen. Ja, nou ja, kijk, gelijk loon, gelijk werk. Dat is voor mij en de Partij van de Arbeid heel belangrijk. Maar je ziet gewoon dat dat nu geen feit is. Als je kijkt naar het onderwijs, daar moet veel meer geld in gestoken worden. Want je ziet dat jongeren eerder uitvallen. Wat ik meegemaakt heb toen ik jong was. Hè, als je het einde van de basisschool krijgt, een CITO-toets. En we weten het allemaal, misschien hebben we het thuis ook meegemaakt. Ik kreeg een hele lage score, terwijl ik nu hbo geschoold heb. Ik ken zoveel mensen die beter gepresteerd hebben, maar eigenlijk een achterstand hadden. Daar is het bij Don Ceder ook begonnen en hij heeft nu een eigen advocatenkantoor. Snap je? Ja. En dat zijn dingen die wij aanpakken. Binnen de Partij van de Arbeid hebben we gezegd, oké, als er zeg maar zo'n schooladvies is, dan moet je niet daartoe beperken. Nee, laat die kinderen breder instromen. Nou, hoe zou je dat wettelijk kunnen aanpakken? Nou ja, wat ik nu uitleg is dat je na de basisschool kan eigenlijk in brede stromen, onderwijsstromen daarvoor kan kiezen. Je hebt eerst het vakonderwijs, beroepsonderwijs en hoger onderwijs. Maar dan is het niet zo, je gaat naar HAVO, VWO of specifiek één groep. Nee, het wordt gemixt, zodat kinderen onderweg de kans krijgen om zeg maar hoger in te stappen. Maar ook lager als dat nodig is. Maar geef kinderen die ruimte en laat het niet een beslissing zijn van één docent die je hele toekomst kan verpesten. Hmm. Of in ieder geval ervoor kan zorgen dat jij niet die gelijke kansen hebt. En hoe kun je ouders eigenlijk bereiken om te zeggen van ga er niet klakkeloos mee eens? He, met de uitslag van die toets. Kan je daar in beroep tegen gaan? Nou ja, of hoe is dit precies? Nou ja, kijk, met mijn ouders, die namen dat klakkeloos aan. Vroeger waren, dat merk je, ook mensen binnen de Surinaamse gemeenschap. We waren iets minder mondiger naar de blanke man toe. Onze generatie is mondig, dus wij zeggen er wat van. En mijn kinderen, ik hou ze in de gaten. En als het niet goed gaat, grijp ik in. Maar als het goed gaat en ik zie van, hé, dat kan toch net even wat anders, dan zorg ik ook dat ik een stem word. En dat ligt echt wel aan onze generatie. Ik zie daar geen problemen meer bij de Surinaamse mensen, ouders, jonge ouders die ik zie. Alleen je moet er wel wat van zeggen. Maar het moet niet zo zijn dat we dit hoeven te doen. Want het systeem moet zo zijn dat het niet kan gebeuren dat kinderen lager instromen terwijl ze een ander niveau hebben. Mm-hmm. Dat moeten we demotiveren. Nee, maar dat moet gewoon weg. En dat is iets waar we ons voor gaan inzetten. In ieder geval bij de Partij van de Arbeid. Maar ook als je het hebt over scholing. Ken je verleden, geschiedenis? Als ik kijk naar de debatten en als ik kijk naar de media, hoe er over bepaalde groeperingen, ook de Surinaamse gemeenschap, gesproken wordt. Ja, dan zie ik echt een gebrek aan kennis over het verleden, over Suriname, over waar wij vandaan komen. En als je dat weet, als je die kennis hebt, ja, dan heb je volgens mij veel meer begrip voor elkaar. Ik wil je ook vaker op tv zien. Waarom is dat nog niet? Op tv? Ja. Nou ja, ik heb bewust gekozen voor de politiek en niet voor de tv-reek. Kijk, ik wilde heel graag... Ja, maar op dit moment is het dan juist belangrijk om je gezicht te tonen. Ja, of... ja. Nou, toevallig staat er een heel item. Ik krijg allemaal berichtjes. Ik sta vandaag nu in de Telegraaf. Dat is een item. Ja. Dus je ziet dat er ineens allemaal dingen beginnen beginnen los te komen. Mm-hmm. Dus dat komt vast wel. Alleen ik hoop dat we nog zichtbaarder zijn om onze stem duidelijk te laten horen. Ja, nou, je bent in ieder geval hier aanwezig op dit moment. En
de overstap voor jou naar de Tweede Kamer, hoe zie je dat? Met een logisch gevolg. Logisch gevolg. Een logisch gevolg. Ik heb nu 7 jaar ervaring. Ik heb echt laten zien dat ik een vastbijtertje ben. Ik bijt me vast in dossiers. En er is niemand die me kan wijsmaken dat het me niet lukt. Mm-hmm. Ik ga er gewoon voor. En als iemand mij komt vertellen dat het niet zo is, dan heb ik er heel veel mensen achter mij die gaan laten zien. En als je met mensen spreekt van dit is een probleem, onderken het. En dan ga ik ervoor zorgen dat we echt beleid kunnen maken. En dat kan echt alleen als ik in die kamer zit. Barendrecht is prachtig, maar het is te klein voor waar mijn dromen zijn. Nee, heel duidelijk, heel duidelijk. Nou, je bent ambitieus, ben je altijd al geweest. Wanneer ben je voor de laatste naar Suriname geweest? Ik ben in 2000, moet ik even nadenken, in 2012. Oké, dat is toch niet zo lang geleden. Ja, 2012. Ja, ik hou van Suriname, is gewoon ons ding. Maar, ik hou van Suriname. Die roti, heb je daar ook iets mee te maken? Ja, nou ja, kijk, het is familie inderdaad. Het is familie. Familie van. En ik kan je wel een geheimje vertellen dat de homemade roeprauw rotis echt het lekkerst zijn. Oh, maar ik ga je één ding beloven. Ja. En dat doe ik voor alle luisteraars. Als ik die kamer binnenkom, mm-hmm, dan kom ik een homemade roeprauw roti afgeven. Zo, hey. Wow. Ja, dan krijg ik allemaal jaloerse collega's hier zo. Maar goed, ik hou van delen, dus komt wel goed. Ja. Komt goed. Rishma, waarvoor moeten mensen op jou stemmen? Nou ja, ik heb de afgelopen 7 jaar heb ik keihard gewerkt om het verschil te maken als het gaat om kinderen in armoede. Op dit moment zijn er 400.000 kinderen die leven in armoede. En ik veel van die kinderen. Ik zie het op tv. Nou ja, ik spreek ook met ze. Het is triest, maar het zijn de blanke kinderen. Nee, maar dat is dus niet zo. Is niet zo. Dat is niet zo. En als je kijkt naar sociaal-economische positie, dan zie je dat vaker bij mensen met een biculturele achtergrond. En ik kan niet rusten, mm-hmm, voordat deze kinderen in ieder geval een dak boven hun hoofd hebben. Want vele van deze kinderen die zwerven van het ene adres naar het andere. Pleeggezinnen, mm-hmm, verschillende instanties waar ze uit elkaar worden gehaald van broertjes en zusjes. 400.000 is toch wel veel op een. Ik vind het schandalig voor Nederland. Voor Nederland? Ja. En dat zijn wel zaken. Kijk, lokaal heb ik daar wel wat bereikt, maar het is te klein. En ik wil dat echt landelijk gaan aanpakken. Dus aanpak van armoedebeleid, schuldhulpverlening moet echt op orde. Ik zie echt te veel fouten die daar gebeuren. Mm-hmm. Als je alleen al kijkt als iemand zich aanmeldt bij een schuldhulpverleningsinstantie. Ik denk dat je dan prima kan sparren met Don Seder, want dat is zijn expertise. Dat is ook zijn eigenlijk, expertise. Ja. Nou, dat is ook mijn expertise. Ik heb er ook onderzoek naar gedaan. Maar ook als het gaat om die zorgen. En de zorg moet er ook heel veel aangepast worden. En last but not least, arbeidsdiscriminatie. Ik vind het belangrijk dat we. Ik had laatst nog met Don Seder hierover een leuk debat. En hij gaf aan. Wat ik tussendoor bij wil toevoegen is dat ik persoonlijk weet dat Rishma het niet voor het geld doet. Nee. Je gaat niet voor het geld in de politiek. Nee, had je zoveel andere takken van sport kunnen we gaan beoefenen. Nee. Maar ik voel hier echt een betrokkenheid. En ik krijg echt voldoening als je ziet dat het beter met mensen gaat. En als jij daar een bijdrage in hebt kunnen leveren. Dat is waar ik zeg maar die drive van krijg. En ik hoop als het gaat om armoede, schuldhulpverlening, maar ook discriminatie op de arbeidsmarkt. Je ziet gewoon dat veel meer sprake is van discriminatie en racisme. Dat kan je gewoon niet ontkennen. Het is gewoon een groot probleem. Het is belachelijk veel gewoon. Ik was net, als ik je voorlees, er is net een artikel geweest op Telegraaf. En als je ziet hoe ik word uitgescholden door blanke witte mannen. Waarom? Wat zijn zijn argumenten? Kent hij jou? Kent hij jou? Ja, nou, ik wilde wel een paar voorlezen. Ja, graag. Dat is toch een theeclubje. Even kijken hoor. Je hebt het over Trump is een vies mannetje. Kijk naar waar je voorouders vandaan komen. Allemaal vieze mannetjes. Oké, dat kunnen we niet ontkennen. India staat bekend om zijn verkrachtingen en zo. Weet je, ik word weer gereduceerd tot mijn afkomst. Ja, en daar heb ik gewoon echt moeite mee. Nee, waarom tuurlijk. Moet het altijd over mijn afkomst gaan? Kan me goed voorstellen. Ik hoorde ook, acht koelies hebben zo hun eigen ideeën. Ja.
En het zijn gewoon autochtone Nederlanders die dit zeggen. Hoe vind je het bijvoorbeeld dat Prim zichzelf laat gebruiken door Pauwnieuws en dat ze hem gewoon de huiskoelie noemen die ze overal op afsturen? Nou ja, kijk, hij heeft daar minder moeite mee, maar ik vind... En misschien krijgt hij daarom ook dat podium, omdat hij zo daarmee omgaat. Ja, hij doet het voor het geld. Maar ik vind het jammer dat op het moment dat wij in het nieuws komen... En voor een goed glas whisky. Ja, maar weet je, op het moment dat wij in het nieuws komen, dan is het altijd op deze manier. En ik zou zo graag willen dat we niet aan tafel zitten bij een Pauw en Witte, bij een Pauw of bij een Jinnik of bij een Humberto, omdat het over racisme en discriminatie gaat, maar dat het echt om die inhoud gaat. Als het echt gaat om die zorg, als het gaat om onderwijs, als het gaat om jeugdwerkloosheid. En ik word er een beetje moe van. En daarom moeten we daar zitten om te laten zien van, we hebben talenten en beperk ze niet tot mensen van een bepaalde afkomst. Ze hebben talenten en zij kunnen echt het verschil maken in Nederland. Oké, we gaan even terug, want ik had je onderbroken, maar je zat dus te praten met Don Seder over... Oh ja, dat ging... hij had het... Ik ben er nog. Ja, goed, Gerrit. Nou ja, het ging dus... we hadden het over discriminatie en racisme. En toen gaf hij aan van... Ja, dat is eigenlijk niet zo belangrijk. Het gaat om de sociaal-economische positie... waar we aan moeten werken bij mensen. En daar ben ik het niet mee eens. Omdat ik vind dat het een en-en verhaal is. Ja, we moeten absoluut. En werken aan de sociaal-economische positie. Maar die positie kan alleen veranderen... als je ook gelijke kansen hebt. En het moment dat discriminatie en racisme... aan de orde van de dag is, dan krijgen jongeren geen kans om aan een baan te komen. Nee. Of om aan een studie te beginnen. Ik ken heel veel jongeren die gewoon zo moedeloos worden, omdat ze zoveel solliciteren, maar gewoon niet aan de bak komen. Maar ze zeggen ook dat de oorzaak is dat heel veel jongeren naar Syrië zijn vertrokken. Bijvoorbeeld. Om zich daar maar te gaan botvieren. Ja, weet je, er zijn heel veel politici die zich daar druk om maken. Ik maak me druk om mijn eigen gemeenschap. Okay. En natuurlijk ben ik een volksvertegenwoordiger voor iedereen. Mm-hmm. Alleen ik vind nogmaals dat het debat landelijk gaat over bepaalde etnische minderheden. Terwijl Surinaamse gemeenschap, hoe lang zijn we hier? Ik sprak ook laatst mensen van Molukse Indische gemeenschap. Je hoort ook niks over die groepen mensen. Nee. Terwijl we wel uitdagingen hebben in onze gemeenschap. Ja. En die stem... Die hebben ze ergens bij ons daar in Capelle achter... Ja, snap je? Terwijl we allemaal uitdagingen hebben. Ja. Dus, wat is volgens jou de top 3 uitdagingen voor de Surinaamse gemeenschap in het algemeen? Ik denk dat het begint bij onderwijs. Jongeren die vroegtijdig uitvallen. Omdat ze eigenlijk niet de juiste studierichting hebben gekozen. Dat is een hele belangrijk onderwijs. Daarnaast werk. Heel veel jongeren, maar ook heel veel mensen van een middelbare leeftijd zijn nog steeds op zoek naar een baan. Kunnen dat niet krijgen. Stageplekken, ja, maar met name het hebben van een vaste baan. Want je ziet ook veel mensen die eigenlijk worden verleid tot een stageplek. Terwijl het eigenlijk gewoon een baan is waar ze gewoon eerlijk voor betaald moeten worden. Nou, maar eerlijk gezegd hoor, ik krijg hier wekelijks zoveel aanvragen. We zijn ook een erkend leerbedrijf van jongeren uit de Surinaamse gemeenschap. Die echt graag een stageplek willen hebben, maar nergens terecht kunnen. Maar ja, we zijn een radiostation. Ik kan er moeilijk 100 plaatsen. Ja. Dus hoe zou daarnaar gekeken moeten worden? Nou ja, dat heeft te maken ook met de studiekeuze. We moeten echt, en dat roep ik ook ouders op, om echt met kinderen en jongeren... Heel veel administratief, nou secretarieel. Ja, maar precies kijk van waar liggen de beste kansen. Maar het is ook die discriminatie dat jongeren eigenlijk niet de kans krijgen. Als je kijkt, je hebt het over radio. Mm-hmm. Kijk naar al die redacties van landelijke radiostations. Ze zijn allemaal wit. Ja. Hè? En daarom komen die jongeren eigenlijk bij Radio Standvast, wat geweldig is. Ja. Maar ik heb ze ook liever bij die landelijke radiostations. Ben met je eens. Heeft te maken, wij zijn verantwoordelijk als we het hebben over de politiek voor NPO, voor de publieke omroep. Ook Radio 1, 2 en 3. En als wij dat als politiek willen aanpakken, dan moeten we ervoor zorgen dat op die redacties wij een quota hebben. Ik heb vroeger ook vaak gesolliciteerd hoor. Dan ging ik demo's van mezelf maken en opsturen. En dan kreeg ik heel mooi zo net een brief van Johnny Kaagman terug. Ja, ja meneer Darzan, u bent de revue meerdere malen gepasseerd, maar nee, u bent het net niet. Ja, maar dat is dus kwalig. En dat is als het aan mij ligt. En als het aan de Partij van de Arbeid ligt, komen met quoten bij de publieke omroep. Dat we ervoor gaan zorgen dat er diversiteit is op de redacties. Maar ook als je kijkt naar de presentatie. Kijk op tv, hoe divers is dat?
het is wat mij betreft niet een afspiegeling van de samenleving. En als je ook kijkt naar reclames, moet je maar eens opletten vanavond als je tv kijkt in een reclameblok, hoeveel diversiteit zie je. Wat heet dat weer? Stamppot. En als je dan eindelijk een donker iemand ziet, een gekleurd iemand, moet je kijken wat voor een rol die heeft. Of heel klein, of een bijrol. Geen dokter, geen advocaat. Nee. Geen Volkswagen dealer. Precies, en dat moet anders. Dat moet anders. Oké, nou ja, we moeten ergens beginnen. Hè? We moeten ergens beginnen. Waar wij het idee hadden dat wij in een hele andere maatschappij zijn opgegroeid, hè, onze generatie. Hoe heb je dat ervaren eigenlijk, je jeugd? In tegenstelling tot nu, het hedendaags. Nou ja, kijk, ik in mijn jeugd zat ik op een zwarte school. Mm-hmm. En ik werd er eigenlijk gepest, omdat mijn vrienden eigenlijk allerlei kleuren en geuren had. Ik beperkte me niet tot alleen maar één groep, of alleen Hindoestaanse groep, of alleen. Ik had eigenlijk vrienden overal. Mm-hmm. En toen werd ik echt voor kaas aangezien en werd ik gepest. En pesten was voor mij echt een. Heeft best wel een belangrijke rol gespeeld in mijn jeugd. Ik ben toen naar een andere school gegaan en daar is het goed gegaan. Maar het heeft mij ook sterk gemaakt. Want ik laat me niet definiëren door wat anderen van mij vinden. Maar ik creëer gewoon mijn eigen verhaal. Ik doe gewoon mijn eigen ding. En hetzelfde geldt als je dan verder gaat. Ik heb gestudeerd, hbo geschoold. Maar ik liep met mijn moeder op de markt. En dat was in 2000. En toen kwam er een marktkooplijn naar mijn moeder toe. En die zeiden van, goh, waarom doet uw dochter niet mee aan de Miss Nederland verkiezing? En toen ging mijn moeder lachen. En toen zei mijn moeder van, nou, dat gaat haar nooit lukken. Want ze is hartstikke donker. Mm-hmm. En weer had ik zoiets van, nou, word ik weer in een soort van hokje gedrukt. En mijn moeder deed het natuurlijk niet bewust. Want ze houdt zielsveel van mij. Ja, ja, ja. Maar ze had geen vertrouwen in het systeem. En toch heb ik me stiekem opgegeven. En kijk, ik ben toen Miss Nederland geworden in 2001. En ik heb gevlogen naar Puerto Rico, waar ik bij de Miss Universe verkiezing Nederland heb vertegenwoordigd. Dus het kan wel. Hoe reageerde de blanke miss? Goed. Ja? En weet je, ik was daar in Puerto Rico. En toen kreeg ik die vraag vanuit de jury. Van hoe komt het dat in Nederland alle culturen zo goed met elkaar om kunnen gaan? En toen vertelde ik van, als je bij ons op de Haagse Markt gaat, dan zie je dat. Dat wij een multiculturele samenleving zijn. En dat is onze kracht. Dat is Puerto Rico toch ook eigenlijk? Ja, Puerto Rico, maar het is gemixt. Niet zo divers. Het is niet zo divers als Nederland. Maar dat was het Nederland van toen. En vervolgens, toen ik in 2010 die stap maakte richting de politiek, kwamen allemaal mensen van, hey, wat ga je in de politiek doen als mis? Je bent eigenlijk, het gaat hier echt over de inhoud. En ook dat was het moment dat ik dacht van, ik laat me niet definiëren door wat anderen van me vinden. Wow. Ik creëer echt mijn eigen verhaal. En dat zeg ik, als je doorzettingsvermogen hebt en als je vastbijt in iets en je focust, dan ga je alles bereiken. Dus en dat is ook eigenlijk mijn doel. Dus eigenlijk hebben al die dingen die normaal gesproken anderen zouden demotiveren, hebben mij gesterkt. Sterker gemaakt. Hebben me sterker gemaakt. En gemotiveerder gemaakt. En recht op je doel af. Ja, recht op het doel af. En dat hoop ik voor, want er zijn zoveel jonge talenten. Ik spreek met zoveel jonge mensen die dromen hebben. Maar door. Wat zou je ze mee willen geven? Precies dat, wat ik net zei. Laat je niet definiëren door wat anderen van je vinden, maar creëer je eigen verhaal. En pak je kansen. Maar blijf niet vastzitten in het negatieve. Zoek heel goed je netwerk uit. Mensen die je kunnen helpen om vooruit te komen. En beperk je niet tot één groep. Probeer echt goed mee te doen in die samenleving, zodat je iedereen meekrijgt. En het is nog steeds een tough job. Je komt er niet zomaar. Kijk, de discussie die we nu hebben over dat we veel zichtbaarder willen zijn en ook invloed willen uitoefenen, die komt niet zomaar ergens vandaan. Weet je, ergens hebben we gewoon een achterstand in kansen. Maar dat neemt niet weg dat die kansen er zijn. Je kan ze pakken. Je kan ze pakken. Je moet ze zelf creëren. Precies. Oké. Nee, nou, top. Ik heb je altijd gevolgd. En onder meer om dit. De wilskracht. De dames roep ram. De gezusters roep ram. Hoe zijn jullie zo fel op een positieve manier? Vertel. Is dat met een paplepel ingegoten? Ik denk dat het met onze ouders te maken heeft. Vertel. Als we het thuis hadden, was politiek, media. Want jullie broer is ook heel erg actief, toch? Ja, mijn broer is ook actief. Is docent op de Haagse Hogeschool. Mm-hmm. Heeft ook een onderzoek gedaan naar het stemgedrag van de Surinaamse
mensen. En daar naar, kwam uit naar de PVV. Naar de PVV, ja. Ja, dat is, ik heb het gevolgd. Dus dat is ook. Maar goed, we zijn altijd bezig, politiek betrokken geweest. En dat hebben we van jeugd eigenlijk, van kleins af aan meegekregen. Zat jullie vader ook in de politiek? Mijn oom wel. Mm-hmm. Mijn oom was de VP, de vicepremier van Suriname. Sarju? Ja, Sarju. Dilip Sarju. Nee, Raam Sarju. Ja. En de wat oudere heer. Ja, ja. En mijn moeder heeft... Hoe gaat het met hem? Ja, gaat goed. Hoe kijkt hij nu naar de situatie in Suriname? Weet je dat? Mag ik dat vragen? Ja, nou ja, kijk. Hij heeft natuurlijk afstand genomen van de politiek. Maar ze maken zich ook wel zorgen. Hij zal zich toch wel ergeren, denk ik. Ja, ze maken zich zorgen. Kijk, het is een historisch dieptepunt als het gaat om de politiek in Suriname momenteel. De economie. Ja, de economische situatie in Suriname is gewoon niet goed. Nee. En dan zie je dat mensen toch, hè, we kunnen alles van de politiek verwijten. En ook zeker in Suriname. En ik ben niet heel erg, ik ben absoluut niet betrokken in de Surinaamse politiek. Mm-mm. Mm-mm. Maar wat ik wel gezien heb, is dat hij heel hard gewerkt heeft om dit allemaal op te bouwen. En als je dan ziet dat er in een paar jaar tijd eigenlijk de kas leeg is. En heel veel geleend is. En heel veel geleend is bij IMF. Ja, dan baart dat zorgen. Dus, maar zo. Nou, en we kregen... IMF is maar een klein stukje. Er zijn 82 leningen. Ja. Maar goed, we gaan terug naar de politiek hier. Want dan kunnen we nog uren doorpraten. Maar in ieder geval door hun heb ik zeg maar... Ja. En ook mijn moeder heeft op de Griffie gewerkt in de Staten van Suriname. Dus zij had al die politieke kopstukken die je ontmoette ze. En wat was haar functie precies? Nou, ze ging gewoon administratie. Dus, maar daar hoorden ze ook... Zeg maar, dat was een belangrijke post. Nou ja, daardoor heeft ze al die verhalen kunnen delen met ons. Mm. Maar ook toen we klein waren over Den El. En als we gingen stemmen, moesten we mee. En dan gingen ze laten zien wat er gebeurt. En ze vonden het belangrijk dat we ook qua actualiteiten gewoon op de hoogte zijn. Weet gewoon wat er om je heen speelt. En nou, dat wil je ook aan de ouders van de hedendaagse ouders meegeven, weet heel je? Heel belangrijk. Het is nooit te vroeg om je kinderen al te interesseren voor de maatschappelijke impact die het heeft ook op jouw gezin. Ik heb zelf 3 kinderen thuis van 9, 6 en 1 jaar. Zou je niet zeggen, zo. Ja man, dus maar dat is eigenlijk mijn allerbelangrijkste. Hoe ben je zo jong gebleven? Heb je een bepaald product die je gebruikt of dat zo? Ik zeg toch altijd, black don't crack. Ik zag net die andere dame hier, die hier ook op zondag radio... Mevrouw McDonald, ja. Mevrouw McDonald, ik dacht dat ze 59 was. Maar ze was een stuk ouder, 74, ja, hè? Ja. Kijk, ja, nou ja, ja, weet je, dat is... ik denk als je als mens goed leeft... met normen en waarden. Mm-hmm. Ik heb een gezin van 3 kinderen. Als ik thuis ga, ik ben hier, maar ik heb het druk. Maar ik ga thuis naar mijn gezin. En dat houdt je in balans. En dat houdt je denk ik ook jong. Ja. Dat je met goede dingen bezig bent. Als je, als je die balans niet hebt, dan ben je ook niet in balans in je lichaam. En dan heeft dat uiteindelijk ook weer effect hoe je zeg maar in het leven staat en hoe je eruit ziet. Dus ik ben gelukkig met heel veel liefde om me heen. Dus, Oké, heel mooi. Nou, en teruggaan naar de opvoeding. Hindoestaanse ouders waren voor onze generatie best wel beperkt als het gaat om vooral de meisjes. Hoe hebben jullie dat ervaren? Nou ja, dat was ik. Ik ken jou en Janice als hele vrije dames. Van mijn generatie. Ik bedoel, ik heb het niet over de volgende generatie. Nou, mijn vader heeft ons altijd bijgebracht van... kinderen, als je ergens loopt, hou er dan altijd mee rekening dat er iemand over je schouder meekijkt. Mm-hmm. En dan kan je alles doen. Hè, dat iemand van boven meekijkt. We werden nooit verplicht om dingen te doen of naar een tempel te gaan of niet. We zijn opgevoed met uiteraard met normen en waarden. Ja, ja, ja. Maar wel in die vrije samenleving. Wel mocht ik nooit reizen alleen met vrienden en vriendinnen. Dat was zo typisch. En ik zag mijn vriendinnen gingen met elkaar op reis. Maar toen ik Miss Nederland werd, toen moest ik reizen. Dat was gewoon een heel goed excuus. Ja, dat was voor jou was gewoon 2 vliegen in 1 klap. 2 vliegen in 1 klap. Mooi. Dat was gewoon mooi. En waar heb je je man ontmoet? In Rotterdam. Ik wil alles weten, hè? In Rotterdam. Oké. Okay. Ja, in de Baia Beach Club. In de Baia Beach? Ik was vroeger meubilair daar zo. Ik was meubilair van de Baia Beach. Ik, ja, ik,
Ik had een platencontract bij de Baja Beach Club. Dus ik leefde daar van dinsdagavond tot zaterdagavond. Ja. Ik heb hem gewoon daar ontmoet op zijn verjaardag. En eigenlijk... Je wou wat anders zeggen? Nee. Het is nou niet echt iets dat heel romantisch, de Baja Beach Club. Nou ja, het kon zijn romantische kanten hebben hoor. Ze draaien daar ook romantische platen op. Ja, en ik heb het gezien. Maar het was heel leuk. Kijk, we zijn nu meer dan 10 jaar samen. En wat ik al zei, hij is mijn... hij is nu echt mijn alles. Hij is nu op dit moment ook ergens flyers of poses aan het ophangen. Was hij degene die me gebeld had vorige week? Ja. Oké. Ik hoor zijn betrokkenheid gelijk, weet je wel. Dus, maar anders is het niet mogelijk. Kijk, als ik geen steun van hem krijg, dan heeft het geen zin om actief te worden op landelijk niveau. Want het gaat echt heel druk worden. Jullie hebben drie kinderen. En we hebben ouders. Je taken verdelen. Ja. Gelukkig, ouders alle vier zijn ook... heel behulpzame ouders en mijn schoonouders. Mooi. Dat scheelt ook. Dat scheelt heel veel. Ja. Nou, Reshma, ik wil je heel veel succes toewensen. Ja, dankjewel. Ik hoop je toch nog vaker uit te kunnen nodigen. Dat we een beetje bij kunnen kletsen. Misschien een keertje met Janice erbij. Lijkt me ook leuk, een beetje een reunie. Dat Janice op mijn plek plaats gaat nemen. Ja. En behalve dat ik je heel veel succes toewens, ik geef je heel veel kracht mee, want ik weet wat het is om op te botsen tegen die, hoe moet ik het zeggen, zelf ingenomen white supremacy figuren, weet je wel. Ik ben blij dat ik hier bij Stavast het werk kan doen die ik kan doen en gewoon vrij mijn mondje kan roeren zoals ik dat kan en niemand kon voor mij niks bepalen. En dat is een van de verworvenheden die we hebben als programmamaker bij Radio Stavasten. Ja. We gaan je volgen. Thanks. We gaan allemaal stemmen. En de keuze is voor ons groot. Hè? Peggy Wijntuin, Don Zeder, Sylvana, Reshma, Roep Ram en nog enkele hoor. Hoe kunnen we strategisch stemmen? Wat is strategisch stemmen? Mijn laatste vraag. Strategisch stemmen is eigenlijk stemmen op mensen die weinig of geen kans maken. Maar ik vind dat moeilijk. Ik denk, je moet niet mensen adviseren om strategisch te stemmen. Je moet mensen stemmen, verzoeken om te gaan stemmen. Of adviseren om te stemmen op de persoon in wie zij het meest vertrouwen in hebben. Want uiteindelijk draait politiek om vertrouwen. Ja. En als ik uw vertrouwen thuis, voor de luisteraars... uw vertrouwen kan hebben om op 15 maart de Kamer in te gaan, dan ben ik enorm dankbaar. Want ik wil echt het verschil maken als het gaat om armoedebeleid, schuldhulpverlening, de zorg. Maar ook als het gaat om arbeidsmarktdiscriminatie, dan hebben we daar gewoon Surinaamse kandidaten nodig die stevig in hun schoenen staan en echt tegen eigenlijk die witte man kan opbotsen. En dat kan ik. En die begrijpen wat er eigenlijk echt de noden zijn binnen de gemeenschap. Absoluut. Hey, top. Yes. Zet hem op. En make us proud. Yes, Reshma Roepraam, lijst 2, nummer 26. Partij van de Arbeid. Dankjewel. 17, Barbo Treppel vanuit Suriname. Hey, ik ben Morad.